Very bitter, very hard. The food rations were very low, so there was some strong workers' discontent. First strikes broke out in the month of March. There the Communist Party started to change. It's not honest, not true, that they waited till the attack on the Soviet Union. As soon as they saw some movement, massive movement, they were cautious not to be cut off completely, not to give us and new resistance groups a monopoly, because that would have been the price they paid. I was a young man, not very mature, very foolish from many points of view, but I must say that I have never doubted one day the defeat of the Nazis. On that I was absolutely convinced. And this led even to crazy conclusions. You distributed leaflets to German soldiers? Yeah, but that was not the most crazy thing to do. That was rather correct. But when I was caught the first time, escaped prison, caught the second time, escaped the camp, caught the third time, brought to Germany. I was very happy. I didn't understand at all that there was 99.9 risks on 100 that I would be killed. Because you were both a Marxist and a Jew. A Jew, a Marxist, a communist and a Trotskyist. There were 4 reasons to be killed by different groups of people, if you can call it like that. And I was happy to be deported to Germany because I would be in the center of the German Revolution. I was just saying, wonderful. I'm just there where I want to be. Trotsky, in an audacious innovation, which most of the Trotskyists, just between us today, don't yet accept, said to the British workers and to the American workers, that's the words he used, that was one of his last writings, I understand that you don't want to be under Hitler's rule, but have no confidence in your own rulers to wage a war against Hitler in the way which corresponds to your interest. Ask for arms yourself. It was an intelligent, tactical approach. We still believe today that it would have been possible to start from the real mass movements, the resistance movement in the West, the resistance of the Soviet people against the Nazis, the resistance of the Chinese people against the Japanese, the resistance of the Indian people against the British, to transform these movements into socialist revolution. The Yugoslavs did, the Chinese did, the Vietnamese, with a certain delay, ultimately did. In Italy, you probably could have tried to do it in a couple of years' time. It wouldn't have come to conclusion in 45, but it could have come to conclusion 48. In 47, 48. In France, it's an open question, but at least it could have been tried. The world would have looked different and much better from what it is now. Ernest Mandel a été arrêté en 1943 en train de distribuer des tracts aux ouvriers qui rentraient dans l'usine Cockerill. Et il était à Liège parce que l'organisation trotskiste lui avait demandé de s'implanter à Liège pour se rapprocher de André Renard qui dirigeait dans la clandestinité un mouvement de résistance armée, un mouvement syndical en reconstruction. Après la Seconde Guerre mondiale, André Renard cherchait à s'entourer de jeunes anticapitalistes, et là, il a pris à son service Ernest Mandel dans l'équipe qui a rédigé le texte du congrès FGTB sur les réformes de structure. Et là, Ernest Mandel, directement, est entré en relation avec André Renard et a obtenu le soutien d'André Renard pour lancer le journal La Gauche en 1956. La collaboration a continué. André Renard a demandé à Ernest Mandel et à d'autres conseillers, d'autres de ses conseillers, notamment Jacques Hernat, de rédiger une brochure qui s'appelle « Vers le socialisme par l'action », signée par André Renard, une brochure qui a été diffusée à des milliers et des milliers d'exemplaires et qui a formé toute une génération de leaders syndicaux et ouvriers. Donc c'est une petite brochure d'une 60aine de pages, écrite principalement par Ernest Mandel. Le nom d'Ernest Mandel n'apparaît pas dans la brochure, mais c'est lui qui a écrit ça à 70%. Mandel était
marxiste connu, donc tout le monde savait qu'Ernest Mandel, membre du Parti socialiste, était un marxiste révolutionnaire. Par contre, ceux qui savaient qu'Ernest Mandel était membre d'une organisation trotskiste et même dirigeant de cette organisation trotskiste, il y avait un nombre très limité de personnes qui le savaient, ça c'est clair. Het entrisme is geen loesje, geheimzinnige intrede geweest. De kleine trotskistische groepen die er waren in West-Europa waren gekend van tijdens de Wereldoorlog, van de weerstand. De groep rond André Renard, aan de leiding van het ABVV, heeft een plan voor structuurhervormingen gemaakt. Dat wil zeggen een tamelijk radicale ingreep in het tot dan toe totaal liberale Belgische kapitalisme. Het ABVV heeft het programma van de structuurhervormingen aangenomen. Dat geeft een zeer grote impuls en zelfvertrouwen aan de arbeidersklasse. De vakbeweging was zeer sterk, zeer goed georganiseerd. En er gaat dus een dynamiek ontstaan waarin dat Ernest Mandel een belangrijk aandeel heeft gehad natuurlijk. Hè. Er is een eerste grote mobilisatie, 30 januari 1960. En dan het begint te stuiven, laat ons zeggen. André Renard kondigt de algemene staking af in Luik tijdens het huwelijk van de koning en Fabiola, wat natuurlijk een zekere piment geeft. En dan is het vertrokken. Tussen 15 december en 15 januari kan men zeggen dat de arbeidersklasse meester was van de straat, meester was van het land. Met enorme betogingen, met vliegende piketten, met overal meetings en in sommige delen van Wallonië een soort dubbele macht, waarbij dat er, zeker in Luik, in Mons, maar zeker in de streek van Luik, waar er niks kon circuleren, geen enkele voertuig kon circuleren, tenzij met de stempel van het stakingscomité, van de vakbond. De Belgische Socialistische Partij was eigenlijk tegen de staking en een hele ruime vleugel van de vakbond was ervoor. Vandaar dat het opbouw van een revolutionaire socialistische partij buiten de BSP op de agenda stond. Op het eind van de jaren 50, begin van de jaren 60, was er een andere belangrijke strijd aan de gang in Algerië en in Congo. Terwijl de stakers aan het vechten waren voor hun job, werd Lumumba 17 januari 1961 vermoord. Toen de gelegenheid daar was om eindelijk als kleine minderheidsbeweging een praktische stap te maken naar onafhankelijkheidsstrevende volk van Algerije tegen het Franse imperialisme, toen heeft Salsante en Michel Pablo, die hebben als minderheid in het internationaal secretariaat tegenover Mandel, tegenover Livio Maitan, tegenover Pierre Franck, die een eurocentrische opvatting van de beweging hadden, de hulp aan de Algerijnse revolutie doorgezet en daar ben ik deel van uitgemaakt. In oktober 1959 ben ik dus naar Marokko gevlogen, naar Rabat, waar leden van de Front de Libération Nationale, FLN, me op het vliegveld opvingen. Dat was een hele typische ervaring, want 's morgens vroeg hoorde ik geen kerkklokken luiden, maar was het Allahu Akbar. Toen realiseerde ik me heel duidelijk dat ik in een ander deel van de wereld was.